En zo liggen we hier in Amsterdam te wachten tot 1:30. Dan zou de brug gaan draaien en kan het konvooi er doorheen. En het bestaat ongeveer uit 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, een stuk of 8, 9 schepen. En dan krijgen we ook nog een tegenkonvooi onderweg. Ja, en inmiddels aangekomen op de Westeinder. Hier kwam ik met vrienden in 2008 veel. En dit eiland hebben we toen gedoopt als Arisch Eiland. Dat was van een van de kennissen de naam van de hond. En het is altijd zo gebleven. En dit waren toen 2 gigantische grote vlierbesbomen. En als je ziet wat een iedere schamel dingetje. Alleen aan de onderkant zitten nog wat struikjes. Daar heb ik heel wat van gemaakt. Vlierbessenlikeur, dat noemden we een vlierenfluitertje. Jongen, jongen, er zit amper nog wat aan nu. Het is wel achteruit gegaan hier. Die zijn volgens mij bijna dood. Er weinig muizen zijn hier, Simba. Maar ja, je kan het proberen, hè? Maar ik hoef ze niet binnen. Ik vaar hier op de Westeinder. Met in de verte de watertoren van Aalsmeer. En ik ga op bezoek bij mijn nicht, die in Kudelstaart woont. En die aan een steiger aan het water heeft. Hey, en daar is Sandra. Hey, hallo. Nou, daar zijn we dan weer. Hartstikke leuk dat je er bent. Oké. Hey, hi Sandra. Alweer een jaar geleden dat ik het boek Zoute Dromen, Harde Lessen van je leende. Dus nu op mijn terugreis van Denemarken dacht ik, kom, ik vaar bij Sandra langs en breng het terug. Ja, hartstikke goed. Nou, leuk om je weer te zien. Bij deze dan? Ja, dankjewel. Het was een leuk boek. Super. Ja, het is lang geleden dat ik die gelezen heb. Leuk. Heb je het boek dat ik geschreven heb, Mijn Vrijheid, al wat verder bekeken? Ja, hij staat naast me op een stoel waar ik lekker graag zit. En af en toe dan pak ik hem en dan sla ik wat open, lees ik een stukje en kijk ik wat foto's. Ja, en ik vind het natuurlijk fantastisch om foto's te zien van mijn vader en van jou vroeger. Ja. Dus, ja, want het is natuurlijk eigenlijk ook een autobiografie. Dus het is van mijn hele leven, van mijn jeugd af. Dus Rob komt daar ook vele malen in voor. Ja, ja, ik vind het een mooi boek. Oké. Nou, dan heb ik nog een andere vraag voor je. Heb je deze zomer zelf nog wel leuke vaarttochten gemaakt? En ik hoorde ook dat je bijvoorbeeld een andere boot had. Ja, ik heb nou, ongeveer, ik denk kleine 4 jaar geleden heb ik een tender gekocht. En daarmee vaar ik over het Westeinder en door Aalsmeer heen. Ik heb eigenlijk nog helemaal geen grote tochten gemaakt. Maar ja, er valt altijd genoeg te zien en te beleven hier op het Westeinder. En er zijn altijd hele leuke activiteiten met vuurwerk en bands die optreden op eilanden waar je naartoe kan varen voor anker. En dan kom je 's avonds laat of 's nachts weer terug. Dus gevaren heb ik wel, zeker. Je bent een fervent bezoeker van strand en zee. Vind je daar ontspanning en rust? Ja, ik ben gek op de zee en op het strand. Ja, eigenlijk gewoon op alle wateren. Zodra ik op het water ben, ontspan ik en vergeet ik alle zorgen die ik had. En dat doe ik ook ja, met mijn praktijk. Ik weet niet of je daar al wat van weet. Ja, nou, dat brengt mij dan inderdaad op de vraag, je praktijk die je hebt. Eigen praktijk, je eigen richting. Nou, mijn eigen richting is meestal gericht op de horizon. Heeft dat iets met zeilen te maken? Ongetwijfeld. En eigenlijk kan je het leven ook zien als zeilen. Je zet de zeilen op bij de wind die op dat moment staat. En je gaat de richting op waar je naartoe wilt. Maar ja, als de moeilijkste weg is recht vooruit tegen de wind in, dan zou je toch wat moeten doen met het bijstellen.
En dat is ja, wat ik ook in mijn praktijk doe. Kijken wat er nodig is. Maar als je het leuk vindt, kunnen we wel eventjes naar mijn praktijk toe. Ja, nou dat lijkt me hartstikke leuk. Top, doen we dat? Oké. Nou, we zijn hier inmiddels boven gekomen in je praktijkruimte. Het ziet er allemaal keurig verzorgd uit. En nou, ik zou zeggen, Sandra, vertel er zelf nog maar eens even wat van. Ja, dankjewel. Nou, dit is mijn praktijkruimte inderdaad van praktijk je eigen richting. Ik doe coaching en onder coaching als voorbeeld de klankhealing, de klankschaalsessies die ik doe 1-op-1 met mensen en ook in groepsverband. Dan word ik ingehuurd door anderen die een ruimte hebben waar dat kan. Dus dat is heel leuk om te doen. En ik heb ook cliënten die komen voor een heerlijke access bars behandeling waarbij ze ontspannen en helder hoofd krijgen en meer kunnen voelen wat ze nodig hebben eigenlijk. Oké, nou dankjewel voor dit interview. En ja, je gaat het resultaat wel zien in mijn YouTube film. Hartstikke goed, nou was hartstikke leuk dat je er was. En, is wederzijds. Tot de volgende keer. Oké, dankjewel. Zo, vaar nu zo de binnenstad van Leiden in voor de 3 oktoberfeesten. En badend in het zonlicht ligt hier de haven van Leiden. Waar we zojuist nu de laatste brug passeren. Welke Leidenaar kent niet het verhaal van de weesjongen Cornelis Joppenzoon, die in de vroege morgen van 3 oktober 1574 de stad uitsloop om een kijkje te nemen bij de schans Lammen. De Spanjaarden waren inmiddels gevlucht voor het opkomende water, maar wat hij wel vond was een ketel met hutspot. Kijk, ik sta hier op de Korenbeurs en we gaan zo gratis een hutspotmaaltijd eten. We gaan nou al eten.
Ik loop hier over de nu nog rustige Haarlemmerstraat in Leiden op 3 oktober. Nou, en ik was dus, ben op weg naar het Waaggebouw, hier recht voor mij. Waar op dit moment de uitreiking plaatsvindt van het haring en wittebrood op 3 oktober in Leiden. Behoorlijk lange rij. Ja, goedemorgen allemaal. Jongen, wat een rij. Nou, dan sluiten we hier maar aan. Nou, misschien heeft er ook wel iemand een verkeerde haring gegeten. We zijn nu in het Waaggebouw. Nou, daar liggen er genoeg. Kom maar mensen, loop maar door naar voren. En hier allemaal kraampjes om de haring schoon te maken, want je krijgt niet schoongemaakte haringen mee, zo uit de ton. En alles viel het nog wel mee, alles bij elkaar 3 kwartier. De rij en het ontvangen van de haring en het brood.
En dit is Leiden bij nacht. Op naar Sassenheim. Het is 4 oktober. We zijn helemaal weer ontnuchterd. En we varen nu naar de winterhaven in Sassenheim. Nou, en zo varen we de sloot in bij mijn winterjachthaven op de Kagerplassen. Dat betekent het einde van deze zomerreis. Dit is alweer het einde van video nummer 14. Vandaag 4 oktober ben ik mijn
winterhaven ingevaren. En ja, daar overwinter ik dus. En zal ik nog de nodige klussen aan de boot moeten doen. Ik hoop dat jullie in ieder geval genoten hebben van de hele serie van 14 films. Van 1 april tot 1 oktober. En ik zou zeggen, deze film is overigens ietsje langer geworden. Omdat ik gemeend heb ook de 3 oktoberfeesten wat van mee te geven. Dus, maar ja, is misschien wel leuk. Nou, ik zou zeggen, nogmaals hartelijk bedankt voor het kijken. En vergeet niet te abonneren op mijn kanaal. Dus in principe tot 1 april, maar wie weet komt er ergens tussendoor ook nog wel een keer een filmpje. Ik zou zeggen proost en veel gezondheid voor jullie allemaal en een mooie winter.